Nemo, dit werkje heet Nemo, van kapitein Nemo, van 20.000 mijlen onder zee. Uit het gelijknamige boek van Jules Verne. Ja, hij bevoerde de wereldzeeën onder water met zijn duikboot Nautilus. Goed, daar heb ik dit op geïnspireerd. Het werk is in het geel uitgevoerd, omdat het mooi past bij het messing, waar de inktvis van gemaakt is, of duikersklok kun je het ook noemen. En al die wervelingen die erin zitten, ja, dat zijn natuurlijk ook de wervelingen van het water, maar dan onder water. Goed, acrylverf, messing en dan messingspijkers zitten er ook in verwerkt. Nemo. Vind je dit nou een leuk filmpje? Like hem dan alsjeblieft en deel hem vooral op social media. Dankjewel.